Ik wandel vandaag rond Ewijk. De oude toren, in tufsteen en baksteen, is een restant in Romaanse stijl van de in 1918 gesloopte middeleeuwse Rooms-Katholieke kerk. In 1088 komt Ewijk voor als Awig, afgeleid van Ausici, samengesteld uit dat water betekent, en wijk, dat in het Latijn handelswijk betekent. De eigenlijke naam is dus Handelswijk aan het water. Slot Doddendael is een historisch kasteel, verscholen in de bossen van Ewijk en kent een rijke geschiedenis die teruggaat tot de 14e eeuw. Het witte hoofdgebouw werd vermoedelijk rond 1330 gebouwd en was eeuwenlang in bezit van verschillende adellijke families, waaronder de families van Steepraat en van Doornik. Tijdens de 16e eeuw speelde het slot een belangrijke rol in de strijd van hertog Karel van Gelre tegen de Bourgondiërs en Habsburgers. Het kasteel werd meerdere malen verwoest door branden, onder andere tijdens de 80-jarige oorlog, maar telkens weer hersteld. In de 17e eeuw diende de kelder zelfs als schuilkerk voor Rooms-Katholieken. Na een lange periode van verval en diverse restauraties kreeg Slot Doddendael in de 20e eeuw een nieuwe bestemming. Tegenwoordig is het zorgvuldig gerestaureerde kasteel een populaire locatie voor bruiloften, feesten en andere evenementen. Tijdens deze wandeling loop je een stuk over de zuidelijke Waaldijk en struin je over de Ewijkse Plaat. Een natuurgebied welke in de vorige eeuw teruggegeven is aan de natuur.